Venus Freeze klinkt alsof je hem gaat bevriezen. Ja, dat is niet zo. Venus Freeze staat meer van stop de tijd. Het is een behandeltechniek voor huidverstrakking en contourverbetering door een unieke gepatenteerde techniek. Het gebeurt, je doet het met warmte. Ja, dat klopt. Het is de radiofrequentie. Die zorgt inderdaad dat het collageen en elastine gestimuleerd wordt in de huid. Daarmee kunnen we ook het lipolyse-traject starten, dus de vetverbranding. Daarbij is er ook een techniek, de magnetische pulsen. En dat is een grote doorbraak. Dat zorgt voor resultaat op langere termijn. Dus dat zorgt voor de aanmaak van nieuwe fibroblasten en nieuwe bloedvaatjes. Dus huidverstrakking en vetverbranding in één? Ja, dat klopt. Ach. Het is voor je verstrakking van je gezicht. Klopt. Maar ook van je buik en onderarmen, toch? Ja, dat klopt. Er zijn de meest voorkomende behandelzones. Zijn met het gezicht, de hals, de bovenarmen, de buik, de billen. Dus we kunnen alles van top tot teen behandelen met een Venus Freeze. En de binnenkant van je dijen. Ja, inderdaad. Ik wil echt alles doen. Echt. Gaan we meteen starten. Heel goed. We gaan mijn buik behandelen, want die kan wel wat minder vet gebruiken. Want is het ook goed, zeg maar, vooral als je zwanger bent geweest, dan heb je eigenlijk altijd, zeg maar, hier dat bekende huid over. Ja, het is dus voor vet verbranden, maar ook voor die verstrakking. Nou, we gaan starten om de temperatuur van de huid te meten. We gaan namelijk in 1 minuut tijd gaan we die huid verhogen. Tussen de 41 en 45 graden. En met die temperatuur gaan we dus vetverbranding creëren en huidverstrakking. Ik heb nog nooit zo makkelijk vet verbrand. Op een prettige manier. Op een prettige manier, ja. Hoe voelt het aan, de warmte? Ja, het voelt eigenlijk wel lekker. Ja. Het voelt helemaal niet warm. Je voelt het, wat voel je? Gewoon als een hot stone massage? Ja, zoiets, ja. Ja, okay. Ja, dat is een goeie. Ja, ja. We zijn nu 1 minuut verder. Ik laat je de temperatuur ook zien die we behaald hebben. Het is nu 42,5 graden. Dus de temperatuur is perfect. Dit is in ieder geval een stuk minder afzien dan in de sportschool. En dat doe ik ongeveer, moet ik altijd 2-3 keer per week doen. Hoe vaak moet ik dit doen? Dit is 1 keer in de week. Ja. En gemiddeld voor de buik 8 tot 10 behandelingen. Ja. En dan kom je wekelijks voor de behandeling. En aan het eind van de kuur is het onderhoud 1 keer nog in de 2 à 3 maanden, afhankelijk van de huidconditie. Hey, en waar ga je nu mee over mijn buik? Nou, deze applicator die heeft 8 elektrodes en via deze 8 elektrodes zendt hij de radiofrequentie en magnetische puls op de huid. Die verhogen de temperatuur, maar je zit ook een magnetisch veld, dus de magnetische pulsen is het. Ja. Dat zit ook in die elektrodes verwerkt, waardoor je dus weer het resultaat op langere termijn behaalt. Hey, en deze behandeling duurt een half uur? Ja, klopt. Deze behandeling is inderdaad voor de buik een half uur. Is natuurlijk ook alweer afhankelijk van de grootte van de buik. Maar normaliter inderdaad een half uur. En dan loop ik nu natuurlijk zo meteen helemaal plat naar buiten. Ja, dat doet de radiofrequentie. Echter het resultaat laat men zich pas zien 2 à 3 maanden na de laatste behandeling. En dan heeft het te maken met de magnetische pulsen. Dus dat zorgt voor resultaat op langere termijn. Maar zie ik helemaal niks als ik zo naar buiten loop? Absoluut wel. Je voelt inderdaad dat die huid verstrakt is. Maar na een aantal dagen neemt... die directe verstrakking die kan net wat afnemen. Ja. Daarom is het noodzakelijk dat je 1 keer in de week komt voor de behandeling. En die magnetische pulsen doen uiteindelijk hun werk wel. En daarom is het resultaat 2 à 3 maanden na de laatste behandeling het beste zichtbaar. Nou, het half uur is voorbij van de behandeling. Ja. Nou, het ziet er wel mooier uit, vind ik al gelijk. Echt. Een beetje rood, maar wel bikini-proof. Toch? Het voelt echt wel mega strak. Echt wat? Super bedankt voor het kijken en wil je op de hoogte blijven van al mijn video's? Abonneer je dan op mijn kanaal. En je kunt me ook vinden op Facebook, Twitter en Instagram. En natuurlijk mijn blog furl.nl. Dankjewel voor het kijken. Doei!